Ma tocco ci sta? We hebben ons gelukkig gehad. Dat zal nou, een schoonontbijt hoor. Cameraatje aan. Camera uithalen, maar ik denk dat Flip zal zijn handycam wel bij. Dan moet ik dat niet uithalen. Ja. Goed dat we dat niet meer hier moeten doen. We zijn gestrand, we gaan misschien eten krijgen. Ja. En misschien vinden we ook onze route terug. En dan de laatste de bocht nog. Vergeet u, zijn we niet met het afrijden, hè? Nee. Afvraag of er genoeg olijfolie op is. Kan u bevestigen dat er genoeg olijfolie op is? Nog veel inhalen, hè? Ja.
vertel. Hey mannen. Hoi, dank. Hier is de slager op de hoek. Man, fantastisch. Hè. Is de koffie lekker, mannen? Ja, de koffie is goed. Nee, Griekse koffie. Griekse koffie, je mocht er niet in roeren, maar... Er zit wat drap in. Ja. Je krijgt een grote tas, dat is maar de helft. Met heel veel, heel voorzichtig drinken. Wacht zijn installatie. Goed. Yes. Zijn tentje? Ja, maar klaar. Dat is altijd, hè. Je gaat hetzelfde tentje hier blijven, dan gaat het sneller. Die gaat erbij liggen? Ja, hij gaat pompen. Zwembadje erbij. Natuurlijk, dat is een leuk restaurant. Er stond alleen maar zeebaars op, dat is alles van vis. Dat is heel veel vis, hè. Sorry, dat ik heb gezien die bordjes. Ik heb hetzelfde. Hier zijn paarden. Het is heel goed. Mijn moeder komt als paard. Bart zijn gezicht te zien is lekker. Kan je dat krijgen? Misschien de koffer eraf en dan zo trekken.
zijn allemaal de kaart aan het bestuderen. Ja, mooi. Het ziet er heel goed uit. Veel te veel keuze, Bart. Ja. Ik denk dat die Seabass start met spinach. With spinach and aromatic herbs. We're trying so hard, isn't it? Is iedereen niet verstomd? Wacht, je wordt gelijk doorgestuurd. Ik vind het zijn gewoon. Je zit niet samen met jou niet. Goedemorgen. Stoere jongen, hè? Everything okay? Ik heb mijn pen al moeten openvouwen en natuurlijk vasthouden. Je hebt het verteld.
Gaat je daar morgen vroeg zwemmen, Geert? En zwem hier in de zee? Waarom zou ik in de zee gaan zwemmen als het zo goed is? Ja. Waarom zou je de zee, daar in de zee gaan zwemmen als de zee tot buur komt? De zee. He, in het zwembad. De zee je kunt veel verder zwemmen. Ja, dat is wel mooi, hè, met de zon. De toeristen. Meestal proberen dan zo... Dat is hier dat plaatsje waar Flip 3 dagen een stuk over gezeurd heeft. We moeten naartoe, hè. We moeten naartoe. We zijn er, hè. Like small kids, die gewoon een seconde kennen. Dat is echt een scherpe hoek, hè? Dat is gewoon 90 graden. Ja, ja, inderdaad, 90 graden. En daar is een deur. En die vrouwen die er zitten, die zitten daar ook. Die zaten allemaal op die stoeltjes tegen die muur. Ja, ja. En die man die liep naar daar, zo in die richting. Ja. Maar ja, net waar jij in het rijden zit. Inderdaad, maar dat is zo bergdoop. Daar komt niemand, hè? Nee. Die was doof. Nee, die was niet doof hier. Die was wel oud. Wel dom, maar niet doof. Ja. Die zegt, ik doe dan 100 jaar die straat oversteken. Die kan nog lachen. Maar hij leeft toch? En zijn broer ook, ja, dat is zijn broer. Ja. Ja. Ik weet het, zijn broer. Ja, stond er niks van. Iedereen kan lachen.
nu heb ik water. Hier, in deze bak. Schapen water hebben? Buggy. Naar voren. Een klein beetje over. Ik ga doen alsof ik ga banaan niet raak, zeg ik. Banaan niet. Maar echt niet veel. Echt. Fantastisch, zeg. Je wordt goed verzorgd door zijn madame. Zelf gaan kopen, jong. Ik denk ook dat dat... Champetter. Ik word wel goed verzorgd, maar... Hier, de rood is opgewaaid. Dat zeg je ook maar omdat ik aan het filmen ben, zeker, hè? Ja. Wat zeg ik? Nee. Dat was zo'n op de straat, ik heb hem gehad, dat was zo zalig. Hè? Schitterend. Goh, echt fantastisch. Hè? Je moet tent nemen, hè? Kijk op plaats. Schitterend, hoor. Dit is wel heel goed geparkeerd. Hey. Hier stond er eerst in. Oh, als dat je naar beneden komt, is er gat in taak. Dan zijn er geen nonnen meer. Is er gat, echt. Voilà. Dat moet hier wel glad zijn in de regen. Hier is nog een foto's te schrijven. Hier ontvangt Euphrasie en de volgende deur ontvangt Josephine. Dat moet je voor van doen. Er zit iemand bij onze motto's. Graag.
pinlijst in. Hier. In de caravan. Oei. Oh. Hier de hele nacht, hè. Fakka. Just hiernaast. Bonjour tout le monde. Vous êtes ici en Grèce. Pas de speech. Moet wel in het midden staan. Ik was er nog terug. We moeten nog helemaal klaarmaken. Nee, het is oké. Het is oké. Je kunt praten als je wilt. Okay, we go now. Καλό ταξίδι, bon voyage. Thank you. Bye bye. Bye. Καλό ταξίδι. Thank you. Als je mij maar niet crasht. Hé, hey, kijk jongen, je zit recht weg, jongen. Dus duw zwaarden ze. Duw zwaard naar achter. Nee. Goed, jongen. Goed, laag. Hé. Hey. Terugkomen, hè. Ja, echt. Smaak is te bieden. Dat is ideaal voor de laatste avond. Een echte Griekse avond.